als derde en tevens de laatste in dit groepje met een rode band, Gerry Aker met Kanti. Want tot heden is Jan Timmer nog niet gearriveerd. Dat betekent dat we in deze groep met 3 combinaties van start gaan. En met de groene band zien wij nogmaals het eerste onderdeel tonen, Claudia Nijdam. Daarachter mag gelijk doorrijden met de paarse band Koen Elsenaar met Ingrid. En als laatste met een rode band Gerry Aker met Kanti. En dan zijn we toe aan het tweede onderdeel in deze T7. En dat is een rijtempotoet. En de laatste zijde voor Claudia Nijdam met Vina. Daarachter Koen Elsenaar met Ingrid.
geweest. Voor de volgende 2 deelnemers in deze Grand Prix finale. En daar gaan ze. Hier een lichte voor Claudia. En die houdt ze ook. Oh, sorry.